Goedenavond allemaal, dames en heren, jongens en meisjes. Ga je prijzen van de postcode loterij uitdelen? Nee, ik heet deze mensen alleen hartelijk welkom. Zou het niet netjes zijn wanneer we ons eerst even voorstellen? Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes, ik ben Erik. En ik ben Lotte. Wij zullen jullie door het programma heen leiden. We hebben een keur uit artiesten met de meeste uitlopende acts. Oké, beste mensen. Het is tijd voor de eerste act van deze traditionele Nieuwstadse Got Talent. We beginnen met de eerste act van de 17 acts die we voor deze auditie hebben ingeschreven. Wat is dat? Een gitaar, wat dacht jij dan? Dat zie ik ook wel. Maar wat moet jij met een gitaar? Op het kaartje staat dat er nu muziek met een gitaar komt. Ik dacht, ik neem ze maar alvast mee. Daarmee word jij niet bedoeld, maar Jari.